Vanavond thuis? Ja. Gewoon een geld erop. Dat valt mee, hè? Vorige week wel. Ja. Maar vorige week keer één Tegen? Nee, vorige week 3-1, dus dat was niet wat ik goed begin. We hadden geluk, want ik zat te kijken. Ik zag een 5,4 en een 6 en ik dacht, nou, dat gaat wel hoor. En toen kwamen die mannen aan. Dus ja, ze hadden een foutje gemaakt in de indeling. Ze hadden 2 teams gewisseld. Dus wij kregen allemaal 6 tegen, ze hadden geen schijve kans. Dus hadden wij geluk dat we de zwak tegen kregen. Ja, maar is goed.